Aan de hand een ontzettend hoop gebeurt, maar nu leggen we in de wet vast dat Friezen het recht hebben om in het Fries met de overheid te communiceren, zowel tegen het bestuur als in de rechtszaal. En ook op een aantal andere punten hebben we de positie van het Fries nu in de wet verankerd. Dus het is een feestelijke avond. De heer Drouwen. Voorzitter, het is het symbool dat de taal voor een heel aantal mensen in Friesland de eerste taal is. De taal is om je te verdedigen als je aangeklaagd wordt. De taal is om je emoties te uiten als je aangesproken wordt. Betwist ook niemand. De minister. Voorzitter, niemand betwist wat zojuist te berde werd gebracht, namelijk dat het een belangrijk onderwerp is voor mensen dat ze zich in de Friese taal kunnen uiten, ook in de rechtszaal, en daarom wordt dat vanavond ook in de wet vastgelegd. Als het zo door de partijen heen pruist, dan moet er een meerderheid te vinden wezen om het rapport Hoekstra, wat zei dat de omroep zelfstandig blijven moet, dat er een brede programmering wezen moet en dat er een aparte financiële basis voor de omroep wezen moet. Dat dat het uitgangspunt wezen moet bij de nieuwe mediawet. Nou, dat